En ik zou zeggen, wij hopen dus dat dat tenminste behouden blijft, want al de rest is dus onherroepelijk verdwenen. Zijn de mijnen volledig gesloten of kun je ze nog bezoeken? De mijnschachten zijn dus tot boven dus opgevuld. Men kan geen enkele mijn in Limburg nog bezoeken. Als men nog een idee wil hebben van wat een mijn was en ondergronds wil gaan, dan moet men naar Bligny gaan. Dat is de enige mijn in België waar men dus nog kan afdalen. Maar hier zijn alle schachten dus tot boven toe opgevuld. Behalve dan in Beringen, daar kan men nog een imitatie van de ondergrond, weliswaar bovengronds, bezichtigen. Daar is ook het museum, ik zou zeggen het echte mijnmuseum. Hè. Dus waar men de techniek van het kolenwinnen dus eigenlijk bewaard heeft, zij het dan ook bovengronds. Hè. Kan men aan het landschap nog herkennen dat hier mijnen zijn geweest? Verzakkingen bijvoorbeeld? Twee dingen, twee uitersten. Je ziet de steenbergen, de terrils, gelijk men dat hier noemt, waar dus de afval van de kolen dus opgeslagen werden. En dan het andere uiterste zijn de verzakkingen. En als je dus in IJzerdorp komt, je rijdt het dorp uit naar deze kant van de Zuid-Willemsvaart, dus daar heb je dus een prachtige illustratie van een mijnverzakking, want heel dat gebied is meer dan 7 meter, ik dacht 7,60 meter verzakt. Zeer geleidelijk weliswaar, maar wel, dus je ziet het ook aan de weg die naar de brug, de helling die naar de brug leidt, die werd ieder jaar steiler. Men moest de bruggen iedere keer hoger leggen, want vermits het water bij ons ook niet bergop loopt, moest men de dijken ook constant verhogen. En een mooie illustratie is dat huis onderaan de brug. Dus dat waar wij als kinderen in 1936 nog voor de deur van dat café konden zitten en de schepen konden gadeslaan die voorbij voeren, daar moet je nu op de 2e verdieping zijn om de vaart nog te kunnen zien. Wat is de toekomst van het museum van de mijnwerkerswoning? Ja, wij hopen dat het, we hebben nu al zeer veel bezoekers, maar wat hier ook zeer belangrijk is, de andere woning van deze 2 woons, daar is het archief ondergebracht. En dat archief wordt nu al zeer veel geraadpleegd, alleen we hebben al zoveel, ik zou zeggen, we hebben plaatsgebrek. Het functioneert niet meer gelijk het eigenlijk zou moeten functioneren als archief. Maar dit moet verder gezet worden, dus ook na ons. Ik bedoel, het verhaal van die mensen hier, van die cité, is nog niet ten einde. En nog lang niet compleet dus. Hè. De mensen brengen ons van documenten tot boeken, foto's en zo verder. We hebben zeer rijk fotoarchief, hè, dus dat ook nog bewaard is gebleven. En dit is eigenlijk, want het hele verhaal van de mijn duurt hier nog 80 jaar. En ik ga eerlijk zeggen, de kleinkinderen van de laatste mijnwerkers weten niet meer wat een mijn is. Als ze naar hier komen, dan vragen ze altijd of ze een brokje kolen mogen meenemen. Dat is dus iets wat voor ons nu, ik zou zeggen, bijna vreemd klinkt, maar eigenlijk is dat de realiteit. Hè. Het verhaal is eigenlijk voorbij. Hè. Dank u wel voor dit gesprek. Graag gedaan.